En kan het al Letty. Kijk, je mag reageren op een lijntje voor interactie. Maar laat het een zinvolle interactie zijn. We weten dat er dingen zijn waar de mensen ontevreden over zijn. Dat is sabi. Normaal afkomt dat is sabi. Maar daar gaat het nu in essentie niet om. Het gaat om nu, laten we de geschiedenis van Suriname daadwerkelijk vanuit een ander bril bekijken. Dat na heer policy, en af en toe praten we wel een keertje over Nederland. We praten ook een keertje nu over Venezuela. Maar de essentie is de Surinaamse geschiedenis. Als u belt, houdt u AUB daarmee rekening. De volgende belt. Goedemiddag. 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 Met Ara. Hi, Ara. De nabaka kennis aan mij tak drapen naar 100%. Ik ga overal onderwijs toe. Maar de Jing moest kiezen hun die stani naar Japan als een leervak toe. Dat de Jing kasap tak hun die stani naar Japanese. Maar min op 100% baka kennis. Power me brother. Hi, thank you brother Ara. Inderdaad die atleti. If we do een multi-etnische samenleving dat ons leert makandra. Dan lek fa brada serenifasie taking in plein op chin sana op je kleur, sana op je wiri, sana op je ai. Ifiri dat we moxie dat we integreren en dat we leren respect makandra en we leren makandra cultuur. En als a blend dat die voor a cultuur we carry wan eigen strana cultuur. Dus die op volledig let die in dat die. Mijn gigantangi voor je bijdrage. Tawa, juist. Oké, power, God bless. Oké. Ik gonna face. Yes. Ondruk gonna wang. Lobby. Oké, de volgende. Hallo? Ja, goedemiddag. Middag. Kevin Fafi. Kalma, zomaar naar Erwin. Ai toch? Wetenschap. Ai man, wist me nog maar wat comedies, maar dan kan tak zo toch? If we look eigenlijk naar sa ukot kontak sa to sa moest toe naar aleri voor afvalida voor corrigeer de afwijking en de moro petre. Is dat bevoel look naar afvalida dat strana bij de wan kondesan op die productie en liever in een grond tapu toch toen toch door de pernatie toch. Maar kontak onder dwang. Maar no net tak onder dwang tori. We taki a talent sante isi unu voetbal a country op a talent dat komt bij in en zet een netwerk in allerlei vorm na dat we taki vooral je meneer Café. Wat betreft a vaderslandsliefde. A taak eigenlijk voor a leger, na a taak eigenlijk voor de school toe. Isabi we doen een proefvast aan rapet toe toch op het gebied voor muziek, zodat eigenlijk artiest aan de is uno kan oppo en ook kan de in staat voor artiest is daar onjuno voor alle de negativiteit dit zijn tak in woord toe toch kan poer de man dus ken het if we me kon vergelijken naar Nederland naar Suriname dat een fout helemaal want drape nou een monarch drape you up hoe noem men een koning die ten dieste visma de onderdanen dat is zitten kon dat na Euroko maar ja is er nou want situatie toch wat situatie dat a edeman moest wakker komit unuf de dienstbaar zodat a talent sabe dat voor verzameld is 2011 toch voor we doen dat die maar uno kon dat pa president pe. Dus nou, als ze moest doen voor de toekomst, voor de dienstbaar naar zou leren toch? Want eigenlijk meneer Geffrey, naar een training zou ook kiezen. Voor de rechtvaardig, je dat in de worko, omdat we doen praktisch niet voor de trouwakasje, dat zo we klaar ook. Zo, we wiki a geest eigenlijk zijn de isi unu voor a talent kona dorosi en aladen voor tapu educatie toch? Dat ben onde. Dus mijn arki unu er me liever mee bijdragen in een vorm voor dat maar ons stop naar een naschoolse vormingsactiviteit. Oké, nee, dat verstaanbaar. Dat verstaan me toch? Ja. Oké, qua suite voor Moro Farabrada. Lobby Erwin? Ja, man. Oké, krachtig uit. En de volgende, goedemiddag. Goedemiddag, heren. Ja. Ik heb een voorstel. Met wie praten we? Je praat met Marco van B.
Ja, Hey, Marco. Archie Brada Kenneth. Maar Abdel Beck. Amai stormy, want mi wa yere info sa Kenneth at Jimmy. Isa di sa may stormy. Oh, dus je nog een interactie. Binoloba interactie no niet. Oké. Ik ama Kenneth die heer uitleg. Leg hoe uit. Want une verstaan ng olo bel sa olo may bel. Oké, meer versta je. Oké. Ja, ja. Oké, maar even. Oké, mij begrijp je? Dus we met Kenneth Godoro naar een relatie. Ja, en dan kan het hier Godoro na nga over wat. na datwa pa no do Oké, Kenneth. over 10 minuten. Kenneth pa oru na ame opo ai. Oké, papa. Dus datwa pa no do. Ah, nee. Makabel wa tralisi. Oké. Ikabi to mang yera her info fu appari. Oké, dank je. Hoor? Dat was het. Lobby, brada. Power Kenneth. Hi, thank you. Lobby. Ja man. Goed, Kenneth. Want de mensen bellen wel nu. Kijk, het telefoon is rood gloeiend. Maar ga door. En ik denk dat tegen het einde word je van 5 minuten. Oké, maar... En als je vandaag was maar bellen als man in een lijn, mag je het gewoon zeggen. Ja, maar... Abrara voor de net apleti. Voor doe een voorstel te keren. Keu met een punt. Dat ook ba. Dan ik kan je maar gelegenheid voor de bel-in, stelvragen of met opmerkingen of eventueel aanvullingen. Abrada abi bigileti in dat. Oké. Mi jere zo net, want to bellers. En a eerste beller ba, bij de one bellers aan een begrijpschrift is aan het taki. Mine teken kwalijk. Lekva, mine teki no one sma kwalijk. Die elibi ini a tijdsbestek in Saoede no de. En die bejegen wantrouwen nanga en ras. Mogiwan exemple. Wogiwan tori. Da onotaki mi gona woyo en mi bayan tusani. De braas erden sani redelijk en a kwaliteit beboom. Maar mevrouw we de na abrase sang be boom kwaliteit groente. Alleen a prijs voor a mevrouw en a groente betrekken gevaarlijk. Maar a prijs voor a mevrouw bede wan doni moro furu of wan golu moro furu. A groente dat bede ook te verpakt in een plastic zaka. A bede ogelijk werd anders gepresenteerd. One gidentori dat zo. Omdat in een geschiedenis voor Suriname, dat een wetman leren no, want trasani. En een wetman beheerst een denki. Een wetman beheerst een gedrag. Een wetman beheerst afasifa weshi alibi fa weshi afgrond tapu fa weshi makandra. Ifiri dan die ogiatori dat dit wat akuli vrouw zijn de na sei. Je verstaat? Of een Japanese vrouw voor abrase. Nou, de fasi dati na ini a geschiedenis voor Suriname, a fasi van sani voortrekken, moet je aan de kaak stellen. Voor mijn ontwikkeling van bewustzijn na Suriname, dat jere even moet strong wang, dat kobe je ons reflect brada na nga sa, lek buurman na nga buurvrouw. Maar kon takje over een trouwen, die understand ze man toch, a kuli man, of een Japanese vrouw, of een Ingi man, of een Snees vrouw. Omdat eigenlijk dat nog de van nodig. En dat na sami wan bereik, na de statement sami meki. Mineshi, sani los van zichzelf staand ook toe. Terwijl het over geschiedenis, dat mi vind dat je in die geschiedenis je moet gaan, van een beïnvloeding voor een gedrag bij de. Zijn een cultuurbeïnvloeding. Zij de meko op een bepaalde cultuur. Voor je een exemple. Want cultuur zou abidjazo in Suriname. En lukuera. Onderneem ik wel dat moet takken. En je ziet alle de politieke partijen op. En met taki, if een politieke partij op. Ze nou nemen deel naar een verkiezing. Maar ze de bedoeld voor trainkaders, voor leikaders op, voor de amoro betere burger in een Libi Makandra. En een kandidaat
voor een politiek partij dat die komt op een lijst die verkiezen dat mij wel stemmen tapu. Maar als je op een verkiezingspartij, een politiek partij, na een bedoeling voor go in een verkiezing, na een bedoeling voor winnen een sting, een stoel of een ministerspost, voor go doen, voor go take big money aan alle die soort sanity. En hoor je een totale gemeenschap voor de gek, dat me vindt dat is nothing new. Dat ben je een van de zoveelste gelukzoekers, dan PD. Je weet, met relatering naar geschiedenis, omdat de geschiedenis zo rond dat is verkeerd. Maar als je een sabbe geschiedenis, je nou sabi dat is verkeerd. Dat je gaat door naar een cultuur. Moet je een exempel. Want de brada, die maakt een opmerking over productie in Suriname. En realiseren dat na productie onder trafverhoudingen. Alle den dusun per nasi sabede in alle den districten van in Suriname. Bede per nasi na langa wipi. Productie bede ja. En de be seni goederen qua Europa ja. Maar die verandering kon in een systeem. Langa wipi na bede moro. De productie nemen af ja. Omdat in een libi makandra, pardon. In een libi makandra, pe iwani taki, productie moest de, en a productie moest dragen bij naar een nationaal inkomen voor een libi makandra dati. Zodat sma kan libi, voor dat en zo. Dan je moest abi, een aantal traforwaarders ja. Want in een maatschappij over zou het takjes aan goeie. Daarna langa wipi. Daarna sweaty broedu. Daarna kree. Daarna mens onterend. Daarna purupchi uit een ma anu. Lek faibo puru een kou. Een kalf. Uit anu fu een ma. Of purena bobi fe ma. De iserengi wan traboer. So, des mago om nanga libisma. En if in een sabbat geschiedenis dat hij in een man plaatjes schreef in een hedendaagse libi makandra. En verstaan dat hij weet ook over omstandigheden ze op eisen. If in een sabbat geschiedenis ook toe, dat in een sabbat fawaka mexranama etaki pero kodape mnyang. If in een sabbat geschiedenis in een verstaan zei de mexranama etaki winti wai lanti pai. Die asanati ontwikkel in schrevi, suma bede lanti. Dat ontaki uno batrobi, uno lekstranamang, sana beshi unschrevi lekstranamang. Ma beshi unschrevi leki rokosani ini wan libi makandra de karsranang. En if ino be roko, da yanga de mabe abeng. Dan langa wipi be konta pas. Dan alle soorten mishandelen be konta pas. Ook toe onder de contractarbeiders. Je verstaan ze met aki. Ja, dus if you no man, if you no sap je geschiedenis, you no man, zie je verschil tussen de toeten dat hij. En dat je libigo doro, na een gedrag dat hij, na een mentaliteit dat hij, in een ten voet idee. Dat oteng je kon zelfstandig. Oteng je emancipeer. Oteng je kon free. A geschiedenis opot je free. Een bewustzijn zij je ontwikkeld aan de hand van a geschiedenis. Om make you accepteren a juiste cultuurgedrag. A juiste opvatting zijn abi. A juiste bewustzijn zijn abi. Over je rol naar je pressie in a libi makandra.